Asanjo, ik ben hem gezellig bij jou op de koffie. Maar ik ben hier niet zomaar, want ja, er gaan mooie dingen gebeuren in Delersvaart. Want ja, je bent organisator van Delersvaart natuurlijk, met heel veel vrijwilligers. Maar er komt nog wat bij. En dat gebeurt dan op zondag 15 mei, eerste Pinksterdag. Ja, dat klopt. Zondag 15 mei, dan organiseren wij voor de allereerste keer in sowieso deze regio, hebben wij een buitenfestival. Dat heet Teenage Festival of Color. Dan gaan wij mooie Delersvaart kleuren brengen in Delersvaart. Dat is één. Twee, we gaan dan s'avonds. Teenage Festival of Color trouwens, dat is van 12 tot 6. Ja. Is de Pinksterdag. En s'avonds, van 8 uur s'avonds tot 1:30, gaan we de volwassenen, gaan we die in het zonnetje zetten. Ondanks het donker is. En dat doen we met Classics aan het Kotermeer. Wat is Classics aan het Kotermeer? Ja. Classics aan het Kotermeer. Dat is gewoon een buitenfestival voor de volwassen mensen, net wat ik zei. En met lekkere commerciële hits van de jaren 70 tot en met 2000 en top 40 in het mooie ambiance van de Kotermeerstal. Mooi aangekleed, lekkere relaxe sfeer. Eigenlijk dat jij mooi oude bekenden weer tegenkomt allemaal en lekker bijkletsen en lekker genieten van de muziek van vroeger. Ah, leuk! Maar ik moet het ook helemaal los zien van Delersvaart natuurlijk. Hè? Dit gebeurt allemaal op eerste Pinksterdag en op tweede Pinksterdag heb je Delersvaart natuurlijk. Ja, dat klopt. De Teenage Festival of Color en de Classics aan de Kotermeer, dat staat helemaal los van Delersvaart natuurlijk. Delersvaart natuurlijk wordt georganiseerd door Stichting Hollands Talent. En het andere wordt georganiseerd door Road Party Service en door mij. Maar dat staat los van elkaar. Ah, leuk. Dat is hartstikke mooi, zo'n nieuw evenement. Maar zijn er ook, als je daar naartoe wilt, kun je al kaartjes daarvoor kopen? Hoe gaat het allemaal in zijn werk? Of komt er nog meer informatie over? Ja, kaartjes, de mensen kunnen nu, we zijn nog bezig met de website speciaal voor Classics aan het Kotermeer en Teenage Festival. Maar voor nu staat de informatie op de website van Delersvaart natuurlijk. En daar kunnen de mensen naartoe gaan en daar vinden ze links naar de website. Daar kunnen ze kaartjes kopen. Vanaf 1 januari 2016 worden de visiekaartjes verkocht. Bij enkele voorverkoopadressen, maar die informatie wordt te zijner tijd geplaatst op de Facebookpagina's of op de website. Asanjo, bedankt voor het gesprek. En waar zijn wij tweede Pinksterdag? Delersvaart natuurlijk!